Stop. Auw, nee, dat ga ik niet. Even kijken of iemand wat water aan zee heeft. Dit is echt niet te geloven. Auw. Echt niet slim, bitch. Wacht, wat is dit nou? Dat is een oplossing. Wat was uw naam? Johan. En uw achternaam? Flemmings. Ja. Aangenaam. Ik ben de eigenaar van het huis. Oké, goed. Ah. En hoe kwam u zo vast te zitten aan dit apparaat? Nou, ik steek overal mijn vingers vaak ergens in. Die had ik beter even niet kunnen. Ah, hier is redelijk... Ja, goed vast. Ja. Kan het zijn dat de polderdraai al bezig is? Nou, ik denk dat het gewoon dommigheid van mezelf is. Ja, maar sommige dingen gebeuren niet voor niets natuurlijk, hè? Nee, maar je moet je vingers ook niet overal insteken. Zou het niet zo zijn dat ze proberen u duidelijk te maken dat u een beetje aan het huis vast zit, letterlijk en figuurlijk? Ik heb er helemaal niet aan gedacht, maar die kans zit er wel in. Want ik heb al meer dingen in het huis meegemaakt die eigenlijk niet om te verklaren zijn. Maar het is wel heel raar dat zij een stom pootje vast komt te zetten. Ja, ja. Maar goed, het is in ieder geval erop gelost. Wij zijn op uitnodiging van Paranormal Society World en zij doen vandaag een onderzoek in het huis van Johan Flemmings om te kijken of het hier zoals velen vermoeden spookt. Dus we gaan op onderzoek uit, althans het team. Wij lopen erachteraan, interviewen mensen, kijken wat ze vastleggen en doen ons daar ons eigen verslag van. Hallo, ik ben Monique van Ooyen. Ik ben case manager bij de PSW. Nou, vandaag zijn we in Huissen aangekomen omdat het verhaal gaat dat het hier dus spookt. Wij gaan dus controleren vanavond of het werkelijk hand is. Nou, ik ben Dave Poldervaart. Ik zit in het techteam bij Paranormal Society World. En ik zorg voor de live beelden, de bewerking ervan en in dit geval vandaag ook voor de live streaming op het internet. Ik ben Jacob en ik ben hier van het techteam en ik zorg voor de foto's, geluiden en de filmopnames, wat ik dan weer doorspeel met Dave. Vertel me wat jullie precies vanavond gaan doen hier, want het is nu overdag en we zijn nu aan het instellen. Ja. Maar wat gaan jullie vanavond precies doen? Nou, we zijn nu alles aan het opzetten. Overal de apparatuur aan het neerzetten, de camera's voor het geluid op te nemen, maar ook de infrarood apparatuur. Van alles wat we niet met het blote oog kunnen zien, dat we dat wel ook kunnen vastleggen. Vanavond gaan we vooral kijken wat we kunnen vinden, of we wat kunnen vinden, wat we daaruit kunnen halen. En kijken of we daar echt goed bewijs van kunnen vinden. En gaan jullie na dat bewijs ook er iets mee doen? Gaan jullie mensen bijvoorbeeld naar het licht brengen als er energieën zijn? Dat doet vooral Gert. Die houdt zich daar ook mee bezig. Die stuurt vooral de entiteiten die hier blijven hangen. Dan stuurt hij door als dat gaat en probeert daar gewoon inderdaad mee te helpen. En welke Gert bedoel je precies? Gert Brouwer, die loopt hier ook overal rond. Gaan we hem zoeken, dankjewel. Ja, is goed. Ik ben Gert Brouwer. Dit is Anne-Marie. En u bent vandaag aanwezig? Ja, we gaan onderzoek vandaag doen. In het huis van Johan Flemmings kijken dat we iets van kunnen vinden. Dat spookt naar alle verhalen. Dus we hebben net een mediumronde gedaan. Moeten we nog even bij komen. Ikzelf, Anne-Marie en Sanne hebben ook even de kelder laten doen. Dat is wel heel bijzonder eigenlijk.
En wat bedoel je met laten doen precies? Laten doen. Laten staan wat we waarnemen als ware, zeg maar. Ah ja, ja. Wat we waarnemen, wat misschien zien we entiteiten of andere dingen, andere gebeurtenissen uit de tijd. Kun je al een tipje van de sluier oplichten? Heb je al wat gezien of gehoord of waargenomen? De sluier, ja, we hebben al, kijk, wat simpel is, wat ook al bekend is, van, ik spoelde op een van de zolders dat er iemand hing in de trapgat. En Johan kwam even kijken en Johan heeft bevestigd dat het klopt, zeg maar. Oh, dat is wel heel spannend. Oh. Ja, dus we zijn benieuwd. Wat zielig eigenlijk, toch, of niet? Wat zeg je? Wat zielig, zijn die mensen hier nou nog in dit pand dan eigenlijk? Waarschijnlijk wel. Ja. Zij heeft ook heel veel waargenomen, dus ja. Annemarie kan er ook wat van vertellen. Ja, een tipje van de sluier, wat mag ik wel vertellen? Wat je beneden in de huiskamer met Dave erbij hebt gehoord. Ja, we waren hier beneden in de huiskamer, als je schuin eronder staat, voelden we sowieso een beetje, wat ik voelde in ieder geval, was adrenaline die door je lijf heen gaat, zwaarder aan. Ik krijg hier een beetje een angstig gevoel, maar ook een gevoel van sneller ademhalen. Dus mijn hart gaat ook sneller kloppen. En dat is van de energie weer, dus niet van mezelf, dat is van de energie weer. Hoor je dat? Ja. Goed stappen. Ja. Nee, dus er is niemand boven, toch? Er is niemand verder hier, toch? Nee, alles is buiten achter. Buiten achter, ja. Buiten achter, maar waar hoor je dan hier? Nee, dat is waar. Alsof je tegen een muur aanloopt van zo, maar jij bent hier wel gewoon boef. Dat. Ja. En even kijken even of er interessant nieuws er staat, omdat ik voor verschillende radiozenders het nieuws doe. En toen zag ik in één keer dit huis met Moon wil niet in het spookhuis wonen. En ik heb dat in die Indie-register gelezen. Ik dacht, goh, het is interessant. Als zij er niet meer wonen, dan lukt het wel een huis wel kopen. Dus ik heb meteen toen buiten was, en ik raad op wat geweld, ik zeg, Emiel, ik lees in, of het was in het weekend, dat Moon niet in het huis wonen, wat doe je met het huis? Hij zegt, ja, waar wilde mij? Ik zeg, ik wil het wel van je kopen. Hij zegt, ja, maar dan spreek je meteen af. Hé, kom maar. Dus jij dat hij er vanaf was? Of ja, nee, hij wilde het gewoon. Hij zegt, ik wil het wel voorkomen. Ik zeg, nou, ik heb er wel interesse in. Ik zeg, laat me maar meteen afspreken. Hij zegt, ik kom er vanmiddag maar. Ik zeg, nou, dat is goed. Ik zeg, ik kom eraan. Dus ik ben meteen naar de Mekonelaan gereden, naar Soestdijk. Ik heb daar een navigatie gepakt, dat was in Huissen. Maar ik dacht, waar ligt Huissen? Ik zeg, eerst mijn navigatie, dan mijn boek nog. Hij zegt, schiet maar op in ieder geval, want ik sta al te wachten. Ik zeg, ja, kom eraan in ieder geval. Ik ben bij Veghel. En in één keer, ik hoor in één keer een sis. Bam! Klapt mijn achterwiel van mijn bus af. Mijn achterwiel vliegt eraf, echt helemaal. Dus ik vlieg er bijna in de vangrail. Dus ik heb altijd een aantrekkingskracht om kunstenaar te worden. Ik heb natuurlijk alles in mijn leven al gedaan. Maar ik wilde nog steeds, ik wil kunstenaar worden. Ik wil eigenlijk een beetje rust creëren in mijn leven. En ik wil kunst gaan maken. En ik dacht, ik heb iets bedacht wat nog nooit iemand gemaakt heeft in de kunstwereld. En ik heb een hele nieuwe vorm van kunst ontdekt. En die wil ik gaan maken. Echt een hele bijzondere vorm waar je ook, ja, kan ik ook niks noemen, waarschijnlijk wel wereldwijde aandacht mee kan krijgen. En dat past de huis ook helemaal, dat past helemaal in een bepaalde visie die ik heb. Daarom heb ik het huis gekocht. Dat valt eigenlijk toch niet kwijt. Dus het doet eigenlijk zeer om, volgende week zal er waarschijnlijk iemand zijn die zegt, ik wil de voorlopige koopakte gaan tekenen.
Doei. En wat zijn dat dan? Heel even terugkeren naar waar we hier voor zijn. Johan, Huize Binnenveld. Ja. Sinds jaar en dag zegt men dat je spookt. Je hebt het een en ander meegemaakt, jezelf. Ja. Hè? Je hebt net uitgebreid verteld dat je er niet bang van bent, van die geluiden. Nee. Zelfs water in je gezicht. Je kan misschien zelfs af en toe nog wel om lachen. Ja, ik vind dat wel humor. Maar heb je een idee wat het zou kunnen zijn? Je zegt je bent sceptisch, wat bedoel je daarmee? Nou, wat het zou kunnen zijn, ik heb het idee, als je dood bent, dat je energie blijft. Ik heb helemaal geen mensen gezien hier die of schimmen of wat dan ook. Ik zie dat gewoon niet klaar. Ik voel wel dingen, dat lijkt wel vaak mensen achter me aanlopen. Dus ik denk wel dat als iemand dood is, dat de energie van iemand blijft hangen. Dat de energie heel krachtig is en dat de energie iets kan doen. Daar geloof ik wel in. Alleen verder, dan begrijp ik het niet helemaal. Maar je bent niet opgegroeid met het paranormale, je ging niet naar mediums of zo. Nooit, nee, ik heb er een lek mee. En dat wil je ook zo houden? Nee, ik vind het wel interessant. Heel veel onverklaarbare zaken meegemaakt, die ik zelfs op beeld kan laten zien. En ik denk van, die kan echt niet. Wat je zelf films op YouTube staan, ik denk van, nou, dat kun je niet spelen of dat kun je niet nadoen. Dus ik heb heel veel al meegemaakt. Maar alleen maar in mijn ogen juist positief. Dus ik vind dat wel niet vervelend. Kun je daar een voorbeeld nog van noemen? Van die filmpjes op YouTube? Ja, dat ik een paar keer bijna verongelukt ben en er zoveel mazzel heb gehad. Dat het lijkt wel op. Ja, ja. Ik heb scherp wordt. Ja, het lijkt er wel op. En, maar ik hoop niet dat het mijn steek laat. Zo, maar het is. Ja, klopt. Ja, heel goed. Dus, maar ja, dit, zulke dingen wel. Maar ja. Ik ben wel blij dat het, alleen maar positief, echt vervelend heb ik nooit echt meegemaakt. Nee, dus je hebt het gevoel dat de positieve kracht al wel begeleid eigenlijk, alhoewel je hier wat ellende natuurlijk hebt meegemaakt. Ja, maar misschien ligt er wel om het stom, dat ik zelf verkeerde dingen heb gedaan, dat het misschien juist dit is van, ga ze aan de andere kant op. Ik weet het niet. Misschien was het je onbewuste die alarmbellen probeerde af te doen. Ja, misschien wel. En ik lag met een paar weken terug met de hartklacht in het ziekenhuis, dat daar ook die hartbak, en dat ik shit. Je moet toch eens eventjes goed nadenken over je leven. Ja. Misschien is het wel juist heel goed bedoeld allemaal. Dat het misschien jou te zeggen heeft. Ja, misschien zie je het maar zo. Maar nogmaals, de vraag was, ik ben niet zo direct bezig met paranormale zaken allemaal. Ik vond dit wel interessant huis. Ja. En ik hou er wel van een beetje spanning. Je hebt al een paar teams over de vloer gehad. Ja. Vanavond hebben we de Paranormal Society World. Wat hoop je dat er uitkomt? Dat maakt mij helemaal niet uit. Maakt niks uit. Nee, ik vind het wel mooi. En het zijn altijd wel de geniale mensen. En eigenlijk denk ik, goh. Ja, ik vind het wel fraai. Er gaat een nieuwe wereld voor je op. Ja, maar het is niet zo dat ik denk van, want wie het ook zijn, ik vind het allemaal wel aardig die mensen doen. En de ene denk ik, nou, dat klopt helemaal geen hol van. En de andere denk ik, nou, dat kan wel eens wat. Er zijn wel mensen die bepaalde dingen gezegd hebben, dat ik denk van, nou. Niet te geloven. Ben je zakelijk wel eens geholpen door iemand die inzichten had of op een ander vlak? Ik ben zo eigenwijs dat ik het dan net meestal andersom heb. Ja, ja. Die IMF-meter die meet dus de energie van entiteiten als die hier aanwezig zijn, dan slaat hij dus uit. We hebben hem constant aanstaan. En ja goed, als die aanslaat en nu jij hem in je hand hebt, dan weet je dus van er is een energie bij mij in de buurt. Ja, in de buurt, ja goed. Nou, de IMF-meter gaat dus ook op stroom, dus heel erg.